Ik ken het niet geleuven. Deze man is vaker sprookjes verteld. Zwanger kent dat vrouw mich toch niet hoe te doen zoeken. Nou, dan kent zich het doen van Drees toch niet? Zoals, die arm is toch graag in type om zo gaat te doen. Wat weet ik ervan? Ik ken hem beter. Nou, dan houdt ze maar eens geen beter kunnen behandelen. Moest hem niet dat nu ook nog verweten? Maar zeg eens, wat hoort er nu eigenlijk tussen u twee? Dat heb ik toch gezegd. Niks. Hij heeft de ganse tijd even dichtgekauwd. Moet ik dat geloven? De enige die kan zeggen dat het woord is, heeft deze wereld met vleugeltjes op zijn rug gelaten. Heb ze dan zoveel van hem gehouden? Ja, ik geloof het wel. Niet. Geluiden moesten in de kerk. En dan wou ze dat wel eens geen eerder kunnen vertellen. Ik wilde eens een bewijs of we het ook wel echt meenden. Ja, dat bewijs ligt nu op de tafel. Ja, op de rug. Stress bezig met hun zuur aan maken. Nou zeg, voor een leed van een vrouw heb ze gewoon heel erg weinig begrip. Nee, zeer zeker waar voor het leed van hun mannen. Ach, geen. Kom iets, we gaan naar de keuken. Of straks zien wie te zoeken. Ja, ik heb eens ergens gelezen dat je maar één recht hebt en dat is de aanrecht. Wilt sticht, Tom Witse. Dat veel minder zee dat scheer. Ja, Loester, ik weet wel hè, dat God de man voor de vrouw geschapen heeft. Dat klopt. Maar het is alleen maar omdat we eerst een proefexemplaar wil hebben. Nee, Johan, nee. En wat moest hij uit de hele inventaris slechts gebroken? Ha? Alleen een ordinaire kotelet. Zoals als getrouwde man gewoon in een stomme zak zit, dat ze dat niet zo weten. Ach, het leven gaat, nee. En Dries, van mij heb je de korte let. Zeg, Het is nog geen tijd om flauwekul te maken. zeg, beste ergens tegenaan gelopen. Toen, hups in gezicht wie een bronsauto. Ze hebben hem zo zus weggebracht. Nee, Met de tatu. met de harmonie. Nee. Niet met de harmonie, met de ambulance natuurlijk. Sinds wanneer hè, dan een dooi en een ambulance nodig. Omdat in het dooie natuurlijk niet meer kan lopen. En anders vlucht het Milaan wordt vanzelf. Ja, wie wil ik dat nou aan hem kunnen vragen als het dood is? Ik geloof dat dat beeld niet immer voor de ogen blijft komen. Nou, dan kent ze dat toch gebroken als staatsbeeld. Hier dooit gelegen, zo met zijn hondje aan zijn kop, zo bleek wie een heilige. Wie een heilige? Ik zie het al voor me. De heilige wiel. Met troon tegen de houtworm in de autocarrosserie. We moesten niet met spotten. God zou die zomaar kunnen straffen. Hij heeft zich vergiftigd met zijn eigen hoornatjas. Met zijn eigen hoenlotgaas. Och, Dries, toen vertelt me ja. Met zijn eigen hoenlotgaas. Van zijn auto natuurlijk. Oh, van de auto. Maar daarvoor heb je toch geen nu over een nu slieps en een zuiver overal op een aan te Die doen. helpt me niet op en met de textiel te niet. Weijers. Oh,
Mag ik dich jetzt vragen? Je mag me alles vragen, zolang als het niet maar geen geld kost. Denk je wat er ik heb erven? Oh, Erven? Wiel Hermans? Nee, dat denk ik niet. Dat wordt toch voor zijn dochter zeker 100% normaal, of niet? Ja. Chris, we moeten weer met het leven, of niet dan? Ja, ik denk dat ik dich condoleer. Ja, goed. Ja. Dan moet ik tegen eigenlijk 2 keer condoleren. Gecondoleerd. Gecondoleerd. Ja, ook gecondoleerd, hè? Ja, dank je. Ja. Nu is me toch gaat ik doe dan op die mensen schadaren. Kom op. Het leven gaat weer, hè. Dat is eenmaal zo. Houd het goed. Ja. Hallo. Mooi zijn aanzet, ook gecondoleerd. Gecondoleerd met wat? Ik eet staan voor prijs. Hé, wat moest die? Erven. Wie Hermans? Ja, dat zou dan maar een kan olie nou laten. Dan kan ze zich af en toe de kaken smeren. Maar weet ze wat de politie denkt? Kunnen die ook wel denken? Dat hem iemand heeft neergeslagen en toen in zijn auto gelag. Wat zeg, wat leven veert toch in een rot wereld? Hoe zei het, joh. Maar wat ik me afvraag, hè, waar is dat motief? Wie? Hebben ze dat ook al geklauwd dan? Nee, volk me door, ik bedoel waarom? Wacht eens even. Misschien heeft hij een affaire gehad met een getrouwde vrouw. De man is erachter gekomen. En pomp af. Mila, wat zij de uitwerking gekregen bij zijn eigen zoals werkdienst. Zeg wacht eens, manneke. Ik weet het. En hè? Doe. Ik? Ja. Wie komt ze nu in godsnaam met mij? Hebt u gisteren niet of vanmorgen niet gezegd van ik laat hem de heilige Petrus zien? Ach, schijn. Daar heb ik een bidprentje in mijn kerkboek met gemeend. Hebt u niet ook nog gezegd ik hou alles in 1000 stukken met de Wilanus de Bie? Ja, manneke, dat hebt u gezegd. En daar zweer ik zeker eed op. Nou, schijn. De mensen zeker niet dat ik dat gedaan heb. Prins jong, mensen dat ik in de meen niet zo zweren voor dit? Ja, schijn, trouwens. De kind gaan niet zweren dat ze nog nooit een zwer gehad. Maar wacht maar joh, dan zal me nog wel gaan binnen. Schijn. Weet ze wat ik denk? Dat bij die schuifkeloos zit. Wat zeg ik? En gaan ze doorschroeven. Kan toch niks aan een onzin, joh. Joep, dat is geen onzin. Gisteren heb ze zich met de auto-ongeluk ook wel verbeeld. En nu heb ze de wielen met zo'n oplawaai verkocht en dat kan ze zich ook niet meer herinneren. Dat is nu een duidelijk bewijs van een gespleten bewustzijn. Maar schijn. Doe hè, doe best zo gek dat ze zich dadelijk met bis en keer dan ook bijeen wil gaan leven. Maar schijn, je bent toch zeker geen moordenaar? Ik ben toch geen moordenaar? Het is me gegaan, je zit nums met de wilde ik nu allemaal zo naar het plafond te kijken. Ja. En weet ze wat hij denkt? Hij moest nu erg gewit werden. Volgens mij begrijpt ze de ernst van de zaak niet. Tja, ik dacht op een gegeven moment, ik denk, dat is het van die geheugentruc. Maar nu weet ik het zelf niet meer. Ja. Dan moest al met het getuiges komen, dat zo, want anders Ja. geeft het ook na. En de getuigen, wacht eens even, daar zijn ze. Die Lister. Ja, dat is een zo'n getuige, ja. Die is tussenuit gepreacht. Naar Amsterdam, Parijs, dat werd gemeenst. De Berte is hier nog wel nagerend. Of we die gekregen heeft, joh, ik betwijfel het. Is er nu alles en iedereen tegen mij? Ik heb toch zeker geen vermoord? Ik snap het niet. Nee, wacht eens. Ik heb er nu een getuige voor. Met dat dan? Zeker, ik? Ik? Ja. Ik ken getuigen dat ze gespleten bewustzijn heeft. En dan doen ze die machine in de gesloten inrichtingen. Dat is niet zo erg. In een gesloten inrichting. Nou, dan denk ik dat ik nu toch echt geen ophangen heb. Joep,
Dan doe ik dat wel onder die arm, dan kent ze zich af en toe een drupje drinken. Oh, zeg, hou je vast. Wat zie je niet door? Machine. Zeg jong, best doet dat eigenwissen in de geest veranderd. Wat is dat dan zo? Ja, die zeggen dat ze vermoord wordt. Vergiftig. En neergeslagen in een auto. Juist. Man, wat vertelt weer een spookverhaal zeg. Waar herkent Drees toch zeker van ons? Ja, Drees. Die leuke bishop nog een keer krijgen die. En die moet maar net zo doen. Ja, spitsen. Hij is geslapen in de wagen gevonden. Hij weet niet direct wakker wordt. Hij die draait overal liggen gewoon zwetsen. Dat ik dood zou zijn. Ja, eigenlijk ja. Ik gewoon me gewoon een partij kapot. Wens ook de ganse nacht. De ganse nacht? Oh, maar ik leg in de knopen die loegpiep van de knopen. De ganse nacht zijn. Ik weet niet wat die is, hè, maar ik zeg niks, hè. Ik ben de man van hier. En de man van hier, deze week. En de man van hier, en de zweek en die niet. Oh, als ik dit Als ik doe, dan houd ik het sport. Dat heb ik ook Zeg manneke, zo'n kind sticht die ganse zaak wel niet afhandelen, hè? Nee? Waarom eigenlijk niet, trouwens? Wat maak je eigenlijk allemaal van dat tamtam hier voor zo'n onbenullig geval? Zij was een met Vini een onbenullig geval. Ik zal een keurig, een mats, een keurig voor een mats. Een mats. Oh, wat fout. Een mats, een mats. Oh, wat fout. Ik kiedelde zo lang dat je die zwevende ribben hebt dat als ik kapot lag. Zeg, ik laat me niet verwachten dat ik voor zo'n kaleitje heb. Een heetje voor een karweitje. Oh, wacht maar. Ik heb het alleen gedaan omdat ze me gevraagd heeft. En dat is een danktijd kreeg, dat wil zeker. Ik struik tegen het vel over de oren als ik tegen de pakken vlieg. Joh, nu zei je het doen, dan is dat geen knieën zeker. Kom niet met dat mij. Ik laat me door zich niet bedreigen, hè. Angst weet heb ik gehad. Angst, bang dat ze weer ertoe zullen komen, hè. Maak nu maar die testament, al gewoon eens te pakken. Deze man ben ik toch zeker niet vermoorden. We willen wat in een auto waar. Toch een draait het. Kijk dat de pest. Auto? Een auto? Ja, een auto. Fini die van... Sorry. Mevrouw Weijers. Nee, Wiel, zeg nog rustig. Fini, hoor. Zeg nog rustig. Goed. Fini vroeg me of ik geen snel meneer heb om de auto weer wie nu te kunnen maken. Ja. Ik stom koe. Ik stom paard. Stom schot dat ik ben. Stom een uur. Stom varken. Stomme ezel dus nog maar. Ja, stom en ezel dat ik ben. Mijn bewustzijn, dat begint weer langzaam in mijn kop te komen. Oh ja, gelukkig. Proficiat. Dank je. Och. Ik heb vannacht de ganse nacht met mijn team moeten werken om de wagen weer in orde te krijgen. En wie is dan terug in de garage gezet, ben ik onderweg terug niets tegengekomen. Daar heb ik zo'n deprimerend gesprek met gehad. Ja. En daar ben ik zo kwaad van geworden. Dan heb ik me toes een fles cognac gesnapt en zo in één keer achterover gezet. Oh. En dan ben ik met mijn zate kop tegen de glaasporen opgeknald. Hé, zeg, juist hetzelfde wie ik met de kelder erop. Ja, daar clubs hetzelfde ook. Ja, in ieder geval ben ik weer een beetje positiever gekomen. Hebben me een beetje bijeen geraapt en de auto ingekropen. Daar ben ik in slaap gevallen. En wij vonden mich door Drees. Nou, de rest van het verhaal, dat kent je.
Wilhelmus. Wilhelmus Hermanus. Doe best. De bovenste beste kerel in één stuk. Hij zijn. Dat heb ik ook nog al gezegd. Hè. Man, du zoekt mich de lak van mijn gezicht. Voor het goed te maken, hè, gaan we naar het Roodhuis en dan gaan we ze een goeie op de lamp schudden. Hey, en daarna, dan eten we ons een lekkere kom moeselen. Ja, ik weet niet of ik dat kan accepteren. Maar. De villa, dat is zo bescheiden, hè, dat als vandaag moeselen eten zijn, kloppen we eerst op de show voor te vragen of ze ook wel toe zijn. Dat besteedt niet, joh. Nee. Goed, ik ga wel met, maar kan ik je alvast, ik wil toch even kijken of ik niets niet even kan vinden nog. Goed. Niet bewusten, zit er ganzen binnenkop en zeg, en doe best wel bij de beste bruin. Zeker, joh. Ja, dan zijn we straks, hè? Ja, hoor. Dat mag ik toch. Oh, het is niet waar. Du leeft! Ja, natuurlijk leef ik al 60 jaar. En ik heb geen moment spies van en ik weet zeker dat veel van me heen horen. Halt. Niet zo vlot, manneke. Denk maar niet dat ik dich zomaar mir niks, dier niks om de hals val. Dan heb ze het net. En wat heb ze dan zo just gedaan? Oh, dat waren ongecontroleerde reflexbewegingen. Beste, dan mogen er toch wel wat meer van die ongecontroleerde reflexbewegingen blijven komen van mij. Ja. Maar kom, veel houten toch van mij. Zo. Nou, het kost me anders niet zoveel schelen toen ze met die een getrouwd was. Ja, alles mee waar. 3 dagen daarna hebben we in mijn achterste kunnen bieden. Dat zou ik jammer genoeg niet gelukt zijn. Anders hij ze in het circus kunnen optreden als Mr. Batsebieter. Alleen iets, kom op, niet sarcastisch werden. Laten we nu begin maken. Geen dag zult ze er spijt van hebben. Die praatjes ken ik weer, die kan ze rustig achterwege lopen. Goed, ja, hoe is dat? Ja, ik heb dich niet goed behandeld, maar daar ben ik ook goed voor gestraft geworden. Dat is niet mijn schuld. Nou, laat me even uitkallen, ja. En nu denkt u ook meneer dat ik hier zo veel die op mijn knieën moet vallen. En ik moet gewoon smeken om genade. Dat doe ik dus niet. Beste, du was immer zo trots, zo trots. Du hast het hart zo koud wie in een ijskast. En dan ging het lampje was in branden. Als ze de deur openmaakte, midden in het vuur, ik zo. Dat doet me niet zo, maar sarcastisch was toe, egoïstisch. En daarbij een geweldige stief gewonnen. Gegenzaam. Wat een fantastische liefdesverklaring. Ja, maar het woord wel zo, hè. En daarom ben ik ook door dik met die ander getrouwd. Nu moet ik gaan zitten. Anders val ik van mijn geloof. Wat zegt u dan? Het zal mijn eigen schuld zijn. Ja, dat was zo. En weet ze trouwens, du was wel de laatste waarvoor ik me vanuit de jongen wel zullen helpen. Du best een egoïst best, een sarcasten. Wie, du, Isblok, dat is het best. Wil. Ja, zeg ze ja.
allemaal omdat ik in een leer ben. Kan ik toch dan doen dat dat een sterrenbeeld is? Zeg dan toch gewoon eens een keer dat ze van me gils. Waarom? Dat heb ik toch al 10 al gedaan? En waarom doen we elkaar dan immer zo wat pijn? Oh, wie leven wil. Oh, nee. Die kleine leven, Loekie de leeuw. Zo weinig tenminste dat ik over de zweeperding die ik moet hebben. Wil, ik beloof het. Nee, niks beloven. Gewoon woord houden. Dat is genoeg. Mag ik dit dan vragen, Wil? Ja, natuurlijk. Ik ben al nieuwsgierig. Wat heb je voor een sterrenbeeld? Ik ben maagd, wieso? Dat is wel een probleem. Probleem? Ja, wij van ons 2 krijgen dan om de kindjes. Nou, We hebben gedaan. We hebben ze even te leven. Ja, Philly. En het is weer helemaal goed tussen ons 2. Oh, dat vind ik fijn. Kom hier. Proficiat. Oh, proficiat. Proficiat. je mag ik toch wel zeker Fini zeggen, hè? Tegen mijn toekomstige zwanzes. Jazeker, dat klinkt veel vlotter. Maar zeg eens, hoe is dat vooral in de wereld gekomen van die vergiftiging? Nou, dat moet je Therese maar eens vragen. Wat een westwiel. Ik kan oproepelen wat ik zeg. Och, waarom? Ze is toch degene geweest die ons bij elkaar heeft gebracht. Dat is inderdaad wel waar. Ja, en weet ze, eigenlijk als huishoudster kunnen we er heel goed gebruiken, hè. En dan hebben we even postwief en wijswief, dus kunnen we de krant ook opzeggen, hè. Ja, dus zullen we nu maar naar Pascal en Lieke gaan, dan gaan we ons verloving vieren. Meer een verloving met terugwerkende kracht. Oh, dat gaat lang duren dan nog. Dat wilden we laten, hè. Hoi hoi. Ja, hoi. Ik mevrouw Weijers, zal je zomaar naar de keuken komen? Dan zult u heb je vandaag zomers met worstslag, ja. Ja, weet ze, ik wil mijn baas even vandaag met niet tegenkomen. Ja, dat kan ik me goed voorstellen. Ik had ze nu kerk overal voordat ze dood zijn. Ja, maar de kind ook niet eens meer vertrouwen. Als hij het over dood ligt, dan moet ze er geen flauwekul van maken. Je slapen het, omdat er een stuk in zijn kraag gaat. En weet ze, die man, hè? Ja, is nu bij het Woordhuis de wederopstanding van Miele Hermans aan het vieren. Wat zei ze? Ik kan het bloed van jullie amers wel drinken. Ja, maar zo wie dat de rechte weg te ben gekomen, hè, is er erachter gekomen dat er vanaf een auto heeft gerepareerd. Wat zei ze er daarvan? Wat zei ze toch? Dat is toch zeker niet waar? Zie Mickey, die wil haar dus ook helemaal niet te vertrouwen. Ja, maar dat is nog helemaal beter als dat die nog zo hadden gedacht dat ze vanaf het Wielaars Ringele Rosa zo hebben gespeeld. Ringele Rosa? Wie kunt zich met die onzin? Wieso ik? Je hebt zichzelf aan de telefoon tegen Wielaars gezegd, die s'nachts zal ik nooit meer vergeten. Voor wie heb ze dat? Voor die man. Ja, we zitten nu rond in het Woordhuis en iedereen ligt er over plat van het lachen. Zij moet het gaan ze dorp, maakt zich er plezier om. Nog vindt er helemaal niks om te lachen. Trouwens, als ik alles zo goed weet, wist ik dan soms ook waarom een man dat meisje ligt af te likken. Wat? Wat heeft hij? Wat een luts. Wat een oude lekkerbek zegt. Maar het waarom, dat weet ik niet. Ja, ik kan ook niet alles weten, hè. Anders wordt onze DVR zelf, hè. Weet ze wat, Therese? Maak dat ze wegkomt en zorg dat ze het grote wegkomt. Oh, dat maar een treesheuvel, ja. Zeg trouwens, ik heb in de keuken nog een stuk tulband. En als die dan tussen die tanden is, dan heeft die mond tenminste een keer rust. Ja, dat is lekker, maar mensen, ik heb niet zoveel tijd, ook niet al maar een tuutje. Ik ben eigenlijk een toestel op. Therese, als ik zo doorreis, dan kunst ik nog eens een keer in het Oudheidkundig Museum te staan. Als eerste Nederlandse mummie.
Nee, dat geeft niet. Hoeveel niet? Ik ken niet lang staan. Wat vuurt. En ik laat wat schoon als ik erachter ben. Auw! Wat tussen dik in mijn pap gespeeld heeft. Zeg, master, deze met pien. Zeg, wat meest doe ik al niet? De kind zie achter me aan, wie een idioot. En de slechts me hier naartoe. Manke, het is toch wel dat dat vrijheidsberoving is. Als mijn pap erachter komt, dan wees hoe het met maken. Opeens kan madame zich weer herinneren dat ze een pa heeft. Het enige wat ik van die wel weet is waarom dat ze er van mij om de hoos is gevallen. Oh, is het kelkens loes? Ik ben helemaal niet sloes. Ik wil alleen maar de rust terug in de familie. Nou, ik hoor echt niet tot die familie. Waarom heeft ze dan de ganse show opgevuurd met die kleiage van een high boss, high whisky? Ja, ik wilde wel alleen eens van een andere kant met maken. Nee, dat heb ik gemerkt. Ja, het speelt me zelf ook dat niet experiment besluit is. Maar ja, dat meneer Pap in de krant in had te zetten en alles gealarmeerd heeft. Ja, dat heb ik nog niet gedacht. Zo chic, ja. Nu lag ze nog goed zeker aan. Maar Loeslag, ik heet die Holm. Ik heb jaar nog wat langer gespeeld. Dat is net dat woord de straat op Amsterdam Parijs. Nee, dat niet. Maar dat is niet eigenlijk die best wel goed bevallen. Waarom heb ze dan juist de pa van mij zo hartstikke knootschak gemaakt? Ik? Ja, dat heb ik toch zeker zelf gedaan. Hé, onderhoofdzaak, ik ben met papa en ik die boven ook behoorlijk het chef, hè. Wieso? Wieso? Nou, die vader, daar woonde gisteren met hem in die auto. En toen is hij zeker vergeten te remmen. En is er zo tegen een verkeerspoor aangeknald. Wat? Mijn pa met een auto in de keukels? Ja. Nu gaat me geen lampje branden. Nou, dat wordt dit ook. Ja, en toen vond ik het hoe zo slopen. Ja, mijn pap zoekt mij. Ik woon mich nog verontschuldigen vanwege die botsing. Nou, wat deed die pap? Hij snapt me en dan zat ik de samba hier door de kamer. Ja, dat is toch ook te gek? Klinkt zo neer. Ja, dat is zeker te gek. De pa van mij kent de samba niet eens de dansen. Ik zeg, ik kom er wel achter, zeg ik. Ik kom erachter. Nou, dat wordt het dan zeker. Dan kan ik zeker weer gewoon, hè? De kent gewoon, maar ja, woens niet. Dus, ik wil zeggen Ja, ik bedoel, dat ik hier nog ja, ga blijven. de kent ook, als ze wil zijn. Goed idee, Bos. Deze niet slecht op de Oh, ik ga de pa aankomen. Dan vergoon nog een klein kereltje gewoon boven, want volgens mij gaat de mosselen willen verzoepen in het meer. Zeg. Kom binnen in mijn schamelut. Kom binnen in mijn schamelut. Zeg, die moeselen, dat waren weer echt een bodybuilders, hè. Hey, en dan die unnen, Ik ben bang dat voordat die eerste boeren niet heen kunnen houden. Wat? Die unnen. Kijk. Ik ben ze een echte milieu verontreiniging. Gang zitten. Misschien hoe het dat gaat. Ja, dat gewoon eens proberen. Zeg, nou wat ik nog eens zeggen. Ergens zit ik toch nog met een of andere licht in mijn kop. Oh jong. En dan houdt ze dat natuurlijk heel gemeubileerd. Juist. Toen zei ze, ik zou het scherp willen weten, hoe vuurt dat Fini de auto zo heimelijkheid laten maken? Weet ze, ik heb een voorstel. Anne? Vragendeur. Schijn. Dat is het. Wetste ook dat ik daar zonder dich niet opgekomen word. Maar wat, ik zal de koens even bij de heures vatten. Zeg, sinds wanneer is video's dus?
Fini! Finieke! Kom eens even bij die lieve joepen manneke. Jong, wat kent steek vies overdreven, zeg. Hallo Joep, is die al terug? Dat knopje niet. Zo verrukkelijk is dat nog nooit geweest als ik een paar glazen bier op aan je knop. Oh, Fudi, neem die op, maar je me niet scoren, want het kind gaat veel beter, dus hebben we gewoon een stuk of 8, 9, nee. Zullen er zeker 10 of 12 geweest zijn. Ja, en met die schoen aan de overkant. Ja, maar we hebben de wederopstanding van Wilhelmus geweer. Dat maakt toch helemaal niks goed, jong? Is toch niet erg? Oh nee? Schijn, ik zeg het niet, hier klopt. Nee, Fini, ter zake. Ik heb eens een duchtig en vooral deustig woordje met dich te kallen, hè. Ik weet het, Joep, ik hou het niet moeten doen, ik heb niet wat ik gedaan. Ach, zeg goed, wat gebeurd is, is gebeurd. Is het niet goed dan? Ik? Goed, ik ben juist dankbaar dat ze het gedaan hebt. Je bent toch niet krank of zo, hè? Ik krank? Wie kunt ze daar bij? Als ik het merkt, kennen het misschien de unnen zinnen. Neffie, ik heb nooit gedacht dat du zo'n groot en week hart hebt. Je kost er echt niks aan doen. Ach, zit er goed erover. Ja. Toen ik de sjaal zag, wou ik dich de aanblik ervan besparen. Ja, toen heb ik Wilhelmus gebeld. Ja, zodat jij het de beste kerel van een Wilhelmans gebeld. Ja. Fini, duizend maal dank. Het zat me eigenlijk helemaal niet goed. Ik zit nog een beetje dwars. Ik had het veel eerder moeten zeggen. Ik had er eerlijk voor moeten zijn. Fini, het is goed zo, per se je nu terug. Allee. Alleen één ding wil ik niet kwalijk zeggen. Als die parkeermeter net zo ding aan de stoeprand wou stangen, wou ik de auto wel veel beter kunnen inparkeren. Ho! Stop! Huubert! Willst du mich damit zeggen dat du met een auto gereden hebt? Ja, natuurlijk, wel anders. En du best tegen een parkeermeter aangereden? Ja, jammer genoeg waren we er over toch de ganse tijd over. Hey, en Fini was toen de rijkste voorspot, toevallig gevoerd. Ja, want de koplam en de bumper waren over te knopen. Wie is toen met een auto uit de garage gereden best? Waren toen nog gans in orde? Ja, zeker, wie nu? Nou, schijnen maar goed, dat zou dit ook kunnen gebeuren. Mich! Dit ongeluk, hè, dat is zeldzaam in de geschiedenis van het automobiel. Dus is het, Schenk. Zeer zeldzaam. Dat kun je gegarandeerd in het Guinness-boek van Records staan. Ja. Hé, maar joh, nu het zo meteen waarom dat Fini zijn eigenlijk de auto weer laten repareren. Ja, Schenk, ik geloof dat mijn bovenkamer weer gans gemeubileerd is nu. Het was het minste wat ik moest doen. Minste wat het kost doen! Maar volgens mij heb Gerrit te veel biertjes op. Dat hebben we, ja. Want we vieren namelijk de verloving van die zuster Miets. Hey, en daarbij verkregen we een carrosseriehoedukker in de familie. Du kent nu zo dik wie zo wel zijn. En de parkeermeter opbrengen. Voor die pad neemt ze de ganse rie met. Nou, ik vind er nog net om te lachen nu, hoor. Kom, Fidi. Zandreuven, verschijnen doet ermee. Kijk gewoon een Pascal en Lieke en dan gaan we ze drinken op de goede afloop. Ja, maar trek ik me eerst gedaan moest aan.
Ja, maar wat heeft dat nu met een drinken te maken? Joep, maak niet zo, dat zijn nooit zijn mevrouw uw eigen koe voor gewoon alvast verroerd. Je hebt het op. Sjank, ik volg die voetsporen tot aan het buffet. Handen aan de kamperij, handen aan Josephine. Geen keuken in platen. Manslie zeuken net zo lang als je het hebben om te kunnen drinken. Altijd hetzelfde. Tini, daar ben ik weer. Die zon moest er aan de hand. Oh, dat nog. Ja, hoort maar, dat heb ik al verder geregeld. Maar nu weet ik het voor de volle 100%. Wat? Moet je de man en het meisje? Nee, dat weet ik nog niet. Maar ik weet wel hoeveel dat Wiel Hermans een nu overrummen, een nu sliep. Vrees, dat interesseert me geen fluit. Ja, maar mij wel. Weet je waarom dat is? Het is omdat Wiel Hermans een nieuwe vrouw kreeg. Ze zei, nou, niet zo vol in het Eindhoven. Wat zegt me daar nu van? Oh, wat ik daarvan zeg. Die Valdra is toevallig mijn zus. Oh, ja, het is een gansneef wietje en een sympathiek en Ja. een eindwoord dame van standing. Ja, dat is dan mooi metgenomen. Maar van die man en dat meisje, nou, dat weet ik nog niet. Het was ik best, is die best aan het aftakelen. Ja, ja. Kingsweek, weg. Het sticht niks beters te doen als dat vraagteken niet eens keer terug te brengen. Je kunt zo zelf vragen waarom biedt die man het zo'n aflekje. Houd dicht die fietsjes van. Hoe vroeg wordt die afval van Teresa? Juffrouw, vertel eens weer. Ja, ik wil het toch best proberen uit te leggen. Oh jee. Nou, gisteren stond ik als Lester langs de weg en toen wilde je man niet met me. Oeh, die ben je als een stas aan oren. Houd dich toch eens stil. Ja, en op een gegeven moment vonden we het nodig om een verkeerspolis rem te gebruiken. Zestig toch? Mijn god. Wat ben ik een stommerik, joh. Daar heb ik niks aan werk. Ik heb een auto gepakt. Ik ben gewoon hier. Oh. Ja, nu snap ik het. Nu snap ik waarom mijn joepenmannetje zo blij was. Voor die snelle reparatie. Ook al wil ik even zien, natuurlijk Zeg toch. Maar dan weet ik ook nog niet. Waarom dat er met dicht die kussen en het op de vloer zit? Waarom? Dat is toch duidelijk? Dat is toch gewoon duidelijk dat paard daar is. En de schulden is. Omdat ik die met gewoon... Ja. En ik heb nou trouwens heel voorzichtig de parkeermeter nog eens een keer geraakt. Maar wacht even. Hoe zei dat je niet van elkaar geweten hebt dat je allebei... Zeg hoe man, ik lang ben gevuld. Dat zou ik maar niet doen, want dan passen die foto's niet in een album. Nou, over het in de man hoe dat beetje afgeraakt. Weet ik zelf ook niet. Ja, en weet zich wat? Die kind zit er dadelijk weer voor, want ze komen eraan. Die drankoorlogs. Ik ga naar de keuken en ik ga ons luisteren wat dat te zeggen heeft. Hallo, geachte verzamelde menigte. Zeg, wat Christen van dat moeselen heeft hij toch in de doosje. En ik heb van mijn eigen al een hele grote doos. Nee, dat is dubbele doosje. En dat noem ik pas doosje. Ja. Met buffet, pas gelieken, nog eens enige waarde, joh. Ja, dat zou. En, maar ik wou niet snel. Hoe is mijn fruitje gebleven is die zo is toch nakomen? Stinkt stil. En wat ziet me in de nevelde blik toch? Het korpus de likkende zorie. Ja, pa. Die is hier omdat ze zich ook graag wil verontschuldigen. Omdat ze hier toch schuldig is dat toen door haar tegen een uur, 1,5 uur verdwijfjes aangereden. Nee.
Zwieg me alsjeblieft. Over die zwarte bladzijde in mijn smetteloos verleden. Gisteren, hè, zo'n oude Casanova, zo'n jong meisje was verleden, hè. Zeg, lees. We hebben ze dicht en neer. Het is echt in een plompot gezet als cactus. Zo'n beetje wordt in Jones is nog immer een overlitser geworden, hè. Maar door die, hè, zijn nu al allemaal die wel vooral in de wereld gekomen door wegzwieft als ze best. Met zo'n stoer, snaps geen opvoeding genoten. Allee, nu zei toch eens goed met ik twee, nu maak je ruzie, ja, treed. Allee, oh, dat is gedaan. Allee, Paul, nu geen uitvluchten meer. Wat is er tussen die ketten gebeurd gisteren? Ja, dat zal ik tegen ze hebben hoogvinger leggen. Kijk, dat komt zo aan. Het stinkt dat ik kom aankrijgen en we snappen ze en ja. Ik maak me ook hartstikke in de war met dat je vragen allemaal. Ik heb er gedacht. Zit het ook in de cup? Laten ze even zien, we zoeken naar achterhoed, zus. Oh, ook de katalysator kapot. Zo, kijken. Hoe is dit gedacht dat ze alles van mij kost verzwiegen? De modelchauffeur. Maar Fineke, ik heb je toch 1000-maal bedankt voor die reparatie, dat heb ik je toch zelf gedaan. Ja, maar die eigen botsing, hè, die was er van mij verzwiegen. Ja, en wat was toen voor mij? En wat was toen voor mij? Ik ga helemaal niet. Ik ben hier toch helemaal zo prachtig als ze zo'n flinke ruzie maken, hè. Zeg maar zo, hè, bij een koelgraaf voor een ander, hè. Hij maakt zich beug, maar die hebben al werk. Veel maken helemaal geen ruzie, hè? Nou, natuurlijk niet. Dat gunnen veerdig niet. Nee, doe wanneer een dagblad als ze best. Dat jij nog nooit even tegen me gezegd. Dan kan ze mij feliciteren, dan ben ik de eerste. Kijk nu, kitten, dat is nu werkelijk een goed voorbeeld van achterlijke liefde, hè? Zo wie zo'n jong paar, wie veel dat stemt. Ja, heer Gertie. Oh ja, We zijn er alweer bezig met monotoonbeademing. Nog alleen maar een fotograaf dus voor de familiefoto. Voor een biestad. Nu zijn het er al zus, dat ik weer een epidemie. Ja, zo we verder dan eens met de afval maken. Gekke toepers, ik werd er helemaal rood van. Ja, maar zolang ze vrouwke nog groot wordt, is er nog gerund. Alles wat er een man schoon is als een man, is schoon metgenomen. Allee, geen ruzie alsjeblieft. Wat is het toch weer een schone dag vandaag, vriendin? Ja, die begonnen met zoveel deuk. Ja, ja. Ach, eigenlijk heb ik er nog wel één op. Weet je trouwens dat ze 2 aanrieringen kunt maken voor 1 rekening? Maar ik waar, hè? Alsjeblieft. De rekening. Eens even kijken. Nou, wacht eens. Dat klopt niet. 1 helft is maar voor mij. U steekt de BTW op.